Deze meditatie wordt verzorgd door kandidaat Dijkdrent. Geliefde broeders en zusters, we lezen met elkaar verder uit het profetenboekje Nahum, de eerste 7 versen van het 2e hoofdstuk, waar wij Gods woord als volgt lezen. De verstrooier trekt tegen u op. Bewaak de vesting, houd de weg in het oog, sterk de lendenen en zet al uw kracht in. Voorzeker, de Heere zal de glorie van Jacob herstellen, zoals de glorie van Israël. Want plunderaars hebben hen geplunderd en hun wijnranken te gronde gericht. Het schild van zijn helden is rood geverfd. De dappere mannen zijn in karmozijnrood gekleed. De strijdwagens schitteren als in het vuur van fakkels op de dag dat hij zich gereed maakt en de lansen worden geschud. De strijdwagens razen door de straten, ze jagen over de pleinen. Hun uiterlijk is als fakkels, als bliksemflitsen schieten ze heen en weer. Hij denkt aan zijn machtigen, zij struikelen op hun wegen. Zij haasten zich naar haar muur en het stormdak wordt gereed gemaakt. De poorten van de rivieren worden opengedaan en het paleis smelt weg. Dit staat vast. Zij wordt ontbloot. Zij wordt opgebracht. Terwijl haar slavinnen klagen zoals het koeren van duiven. Terwijl zij zich op de borst slaan. Nineveh was een indrukwekkende stad. Gelegen aan de rivier de Tigris. Een stad van paleizen, tempels, tuinen en kanalen. Een stad van cultuur, van wijsheid en macht. Daar heersen de Assyriërs, een volk van krijgers en veroveraars, gevreesd door alle volken in het nabije oosten. In rap tempo had Nineveh de volken rondom haar onderworpen. Noemde men de naam van de Assyrische koning, dan beefde men. Groot was Nineveh geworden, aanzienlijk, indrukwekkend en rijk. De Assyriërs hadden een prachtig huis in elkaar gezet, een prachtige stad gebouwd. De zon was over de stad opgegaan, een tijd van blinken. Maar nu is het aan Nahum om een andere tijding te brengen. De zon zal ondergaan, de wind zal opsteken, het fundament van Nineveh zal geschud worden. Na haar tijd van blinken zal het nu onomkeerlijk verzinken worden. Assyrië, Nineveh, ze vertrouwt op haar macht, haar agressie, haar grillige en gruwelijke goden. Ze heeft zich in alles een vijand van God en zijn volk betoond. De prachtige stad die genade was aangeboden toen de onwillige profeet Jona er het woord verkondigde. Ze heeft het gehoord. Ze heeft het tijdelijk aangenomen. Maar nu, uiteindelijk, heeft ze het woord van de God van Israël, de God van de goden, vertrapt, veracht. Ze heeft hem aan de kant gezet. En men koos voor het vergieten van bloed, voor het ijzer van het zwaard, voor vuur. En nu? Nu verkondigt Nahum dat dat haar lot zal zijn. Een wreker is de Heere, maar van willekeur is er bij hem geen sprake. Wie het zwaard hanteert, zal door het zwaard vergaan, zo spreekt hij. Zijn beloftes en waarschuwingen moeten niet lichtvaardig genomen worden. Wat hij spreekt, dat zal bewaarheid worden. En zo zingt een psalm. God is een rechtvaardige rechter, een God die iedere dag toont. Als men zich niet bekeert, dan zal hij het zwaard scherpen, zijn boog spannen en aanleggen. En de moeite van de vijand zal op zijn eigen hoofd terugkeren, zijn geweld op zijn eigen schedel nederdalen. Daarom, Nineveh, die indrukwekkende stad, ooit zo groot, zo mooi, zo waardig, vrouwen Nineveh wordt buitgemaakt. Mannen wiens kleding nog druipt van het bloed van de verslagen legers van Assyrië lopen op haar aan. Hun wagens razen door de straten en over de grote pleinen van de voorstad tot aan de stadsmuur. Nu nog heeft zij haar waardigheid behouden. Haar muur staat nog. Ze is nog niet naakt. Ze is geslagen, ja, maar nog niet gevallen. En zo klinkt het door haar straten: bewaak de vesting!
Houd de weg in het oog, sterk de lendenen en zet al uw kracht in. Er is nog hoop, er is nog toekomst. Och, hoop van mensen die het verwachten van mensenkracht. Het is een hoop die uitgaat van een misschien. Misschien kunnen we nu nog de stad sparen. De hoop van de God van Nahum is een zekere hoop. Dit is de hoop van Juda, tegenover de hoop van Assyrië. Nineveh hoopt zichzelf te sparen door haar kracht en felheid. Jeruzalem hoopt op de Heere, de wreker voor zijn tegenstanders. De profetie klinkt. Misschien? Nee. Dit staat vast. Zij wordt ontbloot. Ze staan aan de muren en de poorten, de verstrooiers en de bloedvergieters. Zij die Nineveh's fundamenten zullen schudden. En achter hen schuilt de kracht van de wreker van Israël. Het staat vast. Nineveh's lot is beschoren. En in haar muren worden bressen geslagen, haar poorten versplinteren. Ze is als een vrouw die buitgemaakt wordt in de plundering van de stad. Het gaat er niet mooi aan toe. Haar kleren worden van haar lijf gescheurd. Al haar waardigheid wordt er niet gedaan. En zo wordt ze, voor het oog van een ieder, opgebracht. Uit de diepte van haar val, waar ze zich zou hebben kunnen verbergen voor het oog van de wereld. Nee, zo zal het niet gaan. Ieder zal haar in haar schande zien. Hoe groot een vernedering. De Heere heeft een storm tegen haar doen opsteken. Haar fundamenten zijn getest. En het is als het huis van een dwaze man die op zand bouwde. Haar val was zeer groot. Ze wordt opgebracht. Alle stedelingen, als zij nog niet door het zwaard vergaan zijn, ze worden in de slavernij gebracht. Zo was ooit het lot van het Tienstammenrijk en van zoveel andere volken. Zo had Nineveh aan menig volk gedaan en nu is het haar eigen lot. Zo wordt ze weggevoerd. Een koningin, eens machtig en aanzienlijk. Nu geslagen, bebloed, geblakerd door het vuur van de wraak en naakt. De overwinnaar voert haar weg naar een ver land, terwijl hij een lied van overwinning zingt. Boven hen uit triomfeert de grote wreker, die de grote overwinnaar is. Machten die zijn macht tegenstaan, gaan ten onder. En hier zou het lied moeten klinken. Ik zal de Heere loven om zijn gerechtigheid en voor de naam van de Heere de allerhoogste psalmen zingen. Dat zou passen, ja. Maar het lied van de overwinning wordt overstemd door rouwgeklag. Een rouwzang op Nineveh klinkt als zij wordt weggevoerd. Haar slavinnen, de steden die door haar geregeerd werd, ze huilen. Ze slaan op de borst en heffen klaagzangen aan. Dat is de realiteit waarin wij leven. Als God aan het wreken slaat, dan wordt het door velen miskend. Geen lofzang op hem, maar een klaagzang op de verstrooide. Het kwaad wordt meer lief gehad dan de algoede God. Men verkiest liever slavernij onder Nineveh, onder de macht van kwaden en agressieven en bloedvergieters, dan de vrijheid en de bewaring van de wreker van Israël. Men juicht niet als het kwaad ten onder gaat, men rouwt. Ach, wat een arme dwazen zijn wij mensen dan. Wij buigen liever voor de Satan en zijn rijk, dan dat wij ons verheugen in Christus en zijn kruis. En toch, hoe heerlijk dat de Heere dan de God van een slavenvolk is, die zo vaak terugverlangde naar de slavernij. Zo zijn ook hier de slaven vrijgemaakt van Nineveh, al verlangen zij al meteen terug. En ook de Satan en zijn rijk zijn al verslagen. Meer nog dan Nahum kunnen wij hier zeggen, dit staat vast, dat mag ons woord zijn. Het woord van een ieder in wiens leven het kruis van Christus geplant is, die is al verlost. Al kan de rouwzang, de lofzang in het leven al te vaak overstemmen. Men verlangt zo vaak terug naar slavernij, maar het kan niet meer. Egypte is gebroken. Nineveh is gevallen. En Babel? Hoor dit woord.
Zij is gevallen, het grote Babylon. En een woonplaats van demonen geworden, een schuilplaats voor allerlei onreine geesten en een schuilplaats voor allerlei onreine en weerzinwekkende vogels. O, de tijd zal komen dat niets van de heerschappij van het kwaad op deze aarde zal overblijven. En dan, wanneer God de volkomen wraak heeft verschaft, dan zal rouwgeklaag de lofzang niet meer overstemmen. Ze zal er niet meer zijn. En wordt waar, wat nu al vaststaat, het woord dat Jezus Christus openbaarde aan een eenzame man in verdrukking. Hierna hoorde ik een luide stem van een grote menigte in de hemel zeggen: Halleluja! De zaligheid, de heerlijkheid, de eer en de kracht zijn aan de Heere onze God. Want zijn oordelen zijn waarachtig en rechtvaardig, omdat hij de grote hoer geoordeeld heeft, die de aarde te gronde gericht heeft met haar hoererij. En omdat hij het bloed van zijn dienstknechten aan haar gewroken heeft. En zij zeiden voor de tweede keer: Halleluja! En haar rook stijgt op in alle eeuwigheid. En de 24 ouderlingen en de 4 dieren wierpen zich neer, aanbaden God die op de troon zit en zeiden: Amen! Halleluja! En er kwam een stem uit de troon die zei: Looft onze God, gij al zijn dienstknechten, en gij die hem vreest, beide klein en groot. Daarom zal ik het eeuwig wezen prijzen en zijn recht de schuldige eer bewijzen en zingen allerhoogste lof met psalmen tot in het hemelhof. Laten we samen bidden. Onze Vader, die in de hemelen zijt, uw naam worden geheiligd, uw koninkrijk komen, uw wil geschieden gelijk in de hemel alzo ook op de aarde. Geef ons heden ons dagelijks brood en vergeef ons onze schulden gelijk ook wij vergeven onze schuldenaren. En leid ons niet in verzoeking, maar verlos ons van de boze. Want u is het koninkrijk en de kracht en de heerlijkheid in eeuwigheid. Amen.